Oldtimers bewonderen in Venray. Poels Venray Cup bekend. Het is vandaag 31 juli. Dit is het Pelemaasjournaal. Zondagmiddag vond de 20e editie van de Oldtimer Toertocht weer plaats. Autoliefhebbers uit de regio kwamen naar het centrum van Venray om te genieten van het mooie weer en de opgeknapte oldtimers. Ook dit jaar werd Oldtimer City Venray goed bezocht en konden de bezoekers van het evenement zo'n 400 opgeknapte oldtimers bewonderen. Het aantal toeschouwers lag tussen de 6.000 en 8.000, verdeeld over verschillende pleinen. Het bestuur is ieder jaar lang bezig met het organiseren van het evenement. Maar het feit dat er veel tijd in gaat zitten is geen probleem voor de organisatie. Die bestaat uit allemaal autoliefhebbers. Wat maakt het zo bijzonder, die Oldtimer Toertocht en de organisatie daarvan? Ja, je moet in de eerste plaats een beetje autogek zijn. En gewoon liefde hebben voor auto's. En dat hebben wij in het bestuur allemaal. We zijn allemaal autogek, allemaal autofanaten. En dat straalt ook uit dan. Dat straalt ook uit. Waar komt die liefhebberij vandaan? Ja, dat is eigenlijk een jeugddroom. En op een gegeven moment komt zo'n jeugddroom uit. En ik denk dat het bij iedereen zo is. Een jeugddroom nemen ze niet af. Dat is en de ene die begint er vroeg mee en de andere die op latere leeftijd. Dus je bent ook niet gebonden aan leeftijden. Voor de eigenaren van de oldtimers uit de regio is het evenement dé manier om hun trots tentoon te stellen. Diverse oldtimerbezitters uit Venray deden ook mee aan de toertocht met zeer bijzondere voertuigen. Ik ben met een Morris Morris 8 uit 1936 en dat is een 4-seats tourer. Ben ik hier gekomen. Hij is nog niet helemaal klaar, maar ik vond het mooi genoeg om hem hier neer te zetten. Vorig jaar hebben we meegedaan met een A-Ford vrachtwagentje uit 1931 en nu met een T-Ford uit 1915, dus 99 jaar oud die auto. Is het de eerste tocht die vandaag maakt? Dit is de eerste tocht met deze auto, ja. Hij is afgelopen donderdag klaar, we hebben 50 kilometer test gereden en dat was prima. Ja, hoe ging het vandaag? Hij rijdt perfect, hij rijdt heel goed. Ja, hij is heel betrouwbaar en het is allemaal 1915, dus je moet een klein beetje souplesse tonen, maar nee, het is een hele goede auto. De oldtimerliefhebberij is een hobby waar veel tijd in gaat zitten. Want bij het opknappen van de oude auto's moeten de eigenaren vaak veel onderdelen vervangen. De auto is eigenlijk opgebouwd uit een chassis, er is hout omheen gekomen en om dat hout hebben ze plaatwerk omheen gemaakt. En dat was allemaal rot. Heb ik allemaal moeten demonteren, nieuw hout moeten maken of laten maken, erin gemonteerd, nieuw plaatwerk erop. En dan begin je wel heel rustig aan met opbouwen. Niet alleen de eigenaren van de oldtimers genoten van het evenement. Ook de vele bezoekers, waaronder vele autoliefhebbers en kennissen van eigenaars, kwamen even een kijkje nemen op het Schouwburgplein om de auto's te bewonderen. Ik kom hier naar de oude auto's kijken. Dubbel klutsen voor de vrij. En zitten er mooie tussen? Ja, die Mercedes hier. En dan die Fordjes, die Volvo's. Maar u bent zelf op de fiets? Ja. We zijn hier gekomen omdat de vrienden van ons, die rijden hier mee met een Engelse Morgan. En dan komen we even kijken hoe het allemaal gaat. We hebben de auto mee helpen opknappen, dus het was wel interessant om te kijken hoe die rijdt. Hoeveel jaar is uw vriend daarmee bezig geweest en heeft u geholpen? Nou, ik denk wel een jaar of 5, denk ik. Wat vindt u ervan als u een beetje rondkijkt? Ik vind het dat er mensen zijn die daar zoveel tijd en energie in steken. Ik heb kennissen die daar ook mee bezig zijn en zo. Ik vind het bewonderenswaardig en fraai, erg mooi. Wat vindt u nou misschien wel de meest bijzondere vandaag die hier staat? De meest bijzondere, dat is die Ford die daar staat. Ik hoor net dat hij net klaar is. 3 of 4 dagen zo. En dus die heb ik eigenlijk nog nooit gezien. Dat vind ik de meest bijzondere die hier staat. De organisatie is erg tevreden over de opkomst op het jaarlijkse evenement. Volgens Henk Willems, voorzitter van het bestuur, zijn de meeste bezoekers dan ook autoliefhebbers die jaarlijks terug zijn te zien op het evenement.
Dat is eigenlijk gewoon een verslaving. De mensen die zien daar elk jaar weer, ja, die leven daar naartoe. Het is gewoon een begrip eigenlijk in Venray geworden. En daar zijn we heel blij om. De loting voor de jaarlijkse Venray Cup is bekend. In totaal strijden 9 teams uit de gemeente Venray om de titel. Pool A bestaat uit IJsselstein, BVV 27, Leunen, Oostrum en SV United. In Pool B zitten Holthuis, Merselo, SV Venray en SVOC 01. Op 17 augustus wordt de Venray Cup georganiseerd in Holthuis. Eigenlijk zou het toernooi in IJsselstein plaatsvinden, maar daar wordt het hoofdveld gerenoveerd. In tegenstelling tot voorgaande jaren doet SV Venray deze editie maar met 1 team mee. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Volgende week donderdag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht daalt de temperatuur tot zo'n 13 graden. Morgen is het vrij zonnig. Er zijn enkele wolkenvelden en stapelwolken. Het wordt zomers warm en in de namiddag wordt het maximaal 26 graden. Bedankt voor het kijken en een hele fijne kermis.